kijkers, Botlek TV. Goedemorgen, goedemiddag, goedenavond, afhankelijk van wanneer u kijkt. We zijn hier in Hoogvliet. Voorheen een deelgemeente, ooit tot 1934 een zelfstandige gemeente. En nu nog met een wijkraad. Maar er gebeuren allerlei leuke initiatieven, bijzondere initiatieven. Zoals de mensen hier achter mij, en die gaan we zo meteen aan u voorstellen, een eenzame kerst niet gaan vieren. Want dat willen ze met u gaan doen. Geen eenzame kerst, maar met elkaar. Want we weten dat er heel veel mensen in Hoogvliet, in Pernis, op de Heiplaat, maar ook aan de overkant in Spijkenisse, alleen zijn met kerst. Door welke redenen dan ook. Nou, en die mensen worden van harte uitgenodigd om op eerste kerstdag hier naartoe te komen. In Hoogvliet, de wijk Meeuwenplaat. En we staan hier voor het gebouw De Flamingo. Sylvane Fabri, ja. Al 30 jaar woonachtig in Hoogvliet. Ja. Je hebt me net verteld, geboren nog in Overschie. Ja. Dus je hebt nog waarschijnlijk nog wel een kloppend hart voor Overschie in Rotterdam. Ja. Maar inmiddels toch wel gepokt en gemazzeld in Hoogvliet. Dat klopt. Ik ben inderdaad gepokt en gemazzeld in Hoogvliet. Ik heb veel gedaan in Hoogvliet. Buurtbestuur heb ik gedaan. Gebiedscommissie heb ik ingezeten en nog andere dingen. Ik ben altijd bezig geweest voor andere mensen. Ja, ook nog je bezig gehouden met een wandelpad over de dijk, ja. Hier zo, Park Vossendijk. Ja, ja. Wat was dat? Nou, daar heb ik voor gezorgd. Dat hebben we 5 jaar, ben ik daarvoor bezig geweest. En dat is gelukkig is dat gelukt. Mensen zijn heel blij om daar overheen te gaan. Ja, want dan heb je een aansluiting. Dan kan je over de Maas kijken richting, of dat een vrij gezicht is, dat weten we niet meer. Spijkenisse in ieder geval. Ja. En daar zijn ook sporttoestellen. Ja, maar dat heeft een ander voor gezorgd. Ik niet. Nee. Bij mij is echt de hellingbaan. Er staat ook een bord met mijn naam op. Nou, kijk eens aan. Ja. Ere wie ere toekomt. En nu heel actief met kerst. Ja. Eerste kerstdag hier in de Flamingo. Ja. Een high tea voor iedereen die alleen is. Met een zanger. Ja, daar hebben we het zo meteen over. Ja. Maar je doet dat niet voor niets. In die vorm. Je weet inmiddels wat het zelf betekent om alleen te zijn. Dat klopt. Mijn man is dit jaar overleden, plotseling, na een aantal weken. En ik ben altijd bezig geweest. Maar wat het gevoel wil zeggen om alleen te zijn, nou, dat heb ik nu ondervonden. Ja, en dan denk je van nou, ik wil niet alleen zijn, dan heb ik mensen om me heen nodig. Er zijn heel veel mensen die ook alleen zijn en graag omringd willen worden door mensen. En jij brengt iedereen samen. Dat hoop ik wel. Ja. Dat is de bedoeling, ja. Om deze mensen een geweldige kerst te geven. Meestal zien mensen tegen kerst op als ze alleen zijn. Maar dit keer hoeft dat niet. En is het voor alle leeftijden? Want je kan ook met je 30ste kan je alleen zijn. Je kan met je 85ste alleen zijn. Ja. We hebben ouderen gevraagd. Maar als de jonge mensen alleen zijn, kunnen ze altijd even bellen. En dan praten we erover. Ja, want als er nog plek is, dan zou het opgevuld kunnen worden. Wat gaat er gebeuren met die high tea in Flamingo? Allemaal heerlijke hapjes en dergelijke. Ja. En hoe laat begint het? De middag begint om 1 uur tot 4 uur. Kan uitlopen tot 4:30. En die high tea is met warme en koude hapjes. Ja, en er is entertainment. Dat verraden ze net zelf al een klein beetje. Ja. Zingende kerstman, wat is het? Nee, Ad Corvai. Die heeft zich beschikbaar gesteld voor 3 uur mee te zingen. En liedjes uit de oude tijd, uit onze jeugd. Ja, nou ja, ik schat je een beetje in op Willeke Alberti-periode. Dat klopt, ja. Maar ook op Frank Sinatra. En ook op André Hazes. Nou, dat kan een gezellige middag worden. Ook natuurlijk in kerstsfeer. Is het een beetje versierd of heb je de tafels dadelijk mooi gedekt? We hebben nog iets, we hebben een wensboom. En iedereen die binnenkomt, die kan een kleine wens in die boom hangen. En daarna gaan we iemand uithalen. En die gaan we verwezenlijken. Zo, dan hang ik daar ook. Ik wil graag naar New York volgend jaar met kerst. Klein. Of het moet wel natuurlijk een beetje proportioneel zijn, hè? Kleine wens. Ja. Gewoon gezellig met elkaar eten. Of een spelletje doen. Of even meenemen ergens naartoe. Dat is de bedoeling. Nou, fantastisch initiatief. Ja. Je doet het niet alleen? Nee. Ik heb mijn buurman, Kok Bekkers, en daar heb ik het mee besproken. Die wilde ook meedoen. En we doen het nu gewoon samen vanaf het begin. En die
zorg voor alle financiële toestanden. En ik voor de contacten. Nou, geweldig. Ik wens je ontzettend veel succes. Maar vooral ook plezier. Een volle bak. Want hoeveel mensen mogen naar binnen? We hebben het nu op 100. En we hopen dat we 100 mensen krijgen. Okay. Nou, dan ga ik vragen aan Kok van hoe men zich kan aanmelden. Ja. Oké. Okay. Dan schakelen we over naar Studio 2. Nou, daar staan we dan hè, als twee kerstmannetjes in beeld. Maar dat maakt het ook een beetje flurriger. Dat geeft al kerstsfeer. Sinterklaas moet nog, aanbelanden. Hè. Ja. Kinderen die zijn al helemaal zenuwachtig. Eerst de pepernoten op en daarna de kerstkransjes. Ja. Kok, samen met Sylvana ben jij dus actief om de Flamingo... Ja, toch zeker met 100 mensen vol te krijgen. We kunnen 200 mensen kwijt. En dat zou heel mooi zijn natuurlijk als die komen. Alleen moeten we dan even het budget een beetje aan gaan passen. Maar ik denk dat er wel mogelijkheden voor zijn. Ja. Zo maar zo'n eerste keer 100, dan zou je al heel blij zijn. Ja, dan zijn we al tevreden. Ja. Ja. Heel tevreden zelfs. Ja. Je bent de buurman van Sylvana. Hoe zijn jullie met elkaar in contact gekomen? Kopje koffie, buurvrouw of wat dan ook? Nou nee, eigenlijk toen haar man het ziekenhuis inging... Heb ik dus gezegd, oké, als er bezoek gedaan moet worden, dan ga ik dat regelen. En dan gaan we samen naar het ziekenhuis op bezoek. En dan regel ik wel dat we daar komen en weer thuis komen. Ja, beter een goede, buur als een verre vriend, hè? Ja, inderdaad. Nou, mooi. Ja. En in ieder geval is Sylvana niet alleen met kerst. Jij bent er samen met je vriendin ben je er sowieso bij. Nou, ik denk dat mijn vriendin... in de Krimpende Waard moet blijven, want je hebt daar ook de bezigheden natuurlijk. Nou, kijk eens aan. Maar in ieder geval, je bent lekker onder de pannen. Ik heb mijn handen vrij op die eerste kerstdag. Ze zegt, Kok, ga jij dat regelen? Ik ga het hier regelen. Oké, maar wat ga je allemaal regelen? Want je bent de penningmeester, wat doe je? Ja, ik ben penningmeester, secretaris en voorzitter, ik doe alles. Ja. Nou heb je zo'n mooie poster, laat eens even aan de kijkers zien. Ja, die poster. Daar heb ik een paar uurtjes in gestopt om dat ding een leuk aanzien te geven. En dit is ook de flyer die verspreid is onder de gemeente hier in Hoogvliet. Ja. Kok, hoe kunnen mensen zich aanmelden? Dat kan via e-mail en via twee telefoonnummers. Oké, ken je die uit je hoofd of wil je ze voorlezen? Nee, die kan ik niet uit mijn hoofd. Nou, lees maar voor. Nou, het e-mailadres is fabrisylvana@gmail.com. En de telefoonnummers zijn 010-472-2291 en 06-3601-4889. Kijk, het Botlek TV, u heeft twee lieve mensen gezien en gehoord wat ze allemaal te vertellen hebben. Mocht u nou met kerst, eerste kerstdag, alleen thuis zitten, doe dat nou niet. Meld u aan en u hebt gewoon een heerlijke middag. Met lekkere hapjes, gezelligheid, warmte en muziek. Waar vind je dat? En het kost €5. Nou, daar kan je niet voor zonder zitten natuurlijk. Daar heb je nog een pakje kerstkrantjes voor. En de rest wordt erbij gelegd door sponsoren en door de gemeente. Nou, geweldig toch? Wij wensen u en wij, is Roel van Deursen achter de camera en Joop van Door, u alvast, terwijl het nog Sinterklaas moet worden, een hele fijne kerst. En mochten we u niet meer zien, ook een gelukkig nieuwjaar. Tot ziens.